Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland op deze zaterdag de 8e oktober. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Ziekenhuis ADRZ en de ambulancedienst schakelen over op een nieuwe planning. Je hebt de tijd 1:15 gekozen, dus de ambulance is beschikbaar tussen 1:15 en 1 uur. En als ik hem dan verzend, dan wordt hij door de meldkamer goedgekeurd en wordt de rit ingepland. En kan ik in dit systeem ook zien hoe laat de ambulance hier op de afdeling verwacht wordt. En dat scheelt veel wachten voor patiënten. Die weten nu precies waar ze aan toe zijn. Dat geeft heel veel rust voor de patiënten, dat ze weten hoe laat ze opgehaald worden. Het nieuwe systeem is gemaakt voor de geplande ambulanceritten. Zoals voor deze patiënt die naar het ziekenhuis in Breda moet worden gebracht. Het scheelt niet alleen wachttijd voor patiënten, maar ook voor verpleegkundigen. Vroeger, voordat jullie dit systeem hadden? Moesten we altijd de meldkamer bellen. Waarbij de 112-meldingen altijd voorgingen. Wat dus vaak inhield dat wij heel lang aan de telefoon zaten voordat we de meldkamer te pakken kregen. Je wil zoveel mogelijk tijd aan de zorg van je patiënten besteden. En alles wat je daarmee in ICT of planningssystemen kunt ondersteunen, is altijd tijd extra voor je zorg aan je patiënt. Nu wordt het gebruikt op de afdeling cardiologie. In de komende maanden gaan alle andere afdelingen van het ziekenhuis ook met het nieuwe planningssysteem werken. Gebruik stroom! Laat vallen! Taseren, peppersprayen of iemand in de boeien slaan. Op de wervingsdag van de politie konden geïnteresseerden zien hoe het werk van een politieagent in elkaar zit. De politie organiseert de dag om nieuw talent warm te maken voor het politievak. De spanning en wat je dan allemaal meemaakt, dat vind ik gewoon leuk, ja. Nooit een dag dat je hetzelfde doet. Je weet niet wat je kan verwachten. Er is actie. Je hoeft geen superman of supervrouw te zijn. We zijn allemaal hele gewone mensen. En als je de drive hebt dat je het heel graag wil en je doet er ook echt je best voor, dan denk ik dat de kans dat je erbij komt ook redelijk groot is. De deelnemers konden vandaag hun drive al meteen laten zien tijdens een fysieke vaardigheidstest. Het was wel leuk, maar wel zwaar. Het was echt zwaar, ja. Maar dat heeft ze er graag voor over, want Alma weet zeker dat ze dit wil. Ik wil iedereen het gevoel geven dat ze veilig zijn. Dat, ja. Waarom is dat zo belangrijk? Ja, ik heb in het verleden veel mensen verloren en dat wil ik niet meer. Ja. En daar wil jij als politievrouw, politieagenten verandering in brengen? Ja. Er zijn vandaag 60 deelnemers. Hoeveel hopen jullie daarvan binnen te slepen? 60. 60. En stop de tijd. Voetballen met een paar biertjes op, dat gaat niet, merkte het damesteam van SVOD 22 uit Domburg. Echt gedronken hadden ze uiteraard niet, maar ze voetbalden met een zogenoemde alcoholbril op, waarmee je dubbel ziet. Het is best wel een heftig effect eigenlijk. Als je het zelf dronken bent, heb je dat denk ik niet zo erg door. Ja, heel erg vreemd. Je denkt dat je recht op de bal schiet, alleen ja, dat was niet. Preventieorganisatie 101 wil zo sportverenigingen erop attent maken dat het drankgebruik onder de 18 bij de meeste clubs wel wat omlaag mag. Als je er 5 jongeren hebt, 4 daarvan lukt het om uiteindelijk in de sportkantine toch aan alcohol te komen. Dat zijn behoorlijk slechte cijfers eigenlijk. In Domburg valt het volgens de voorzitter wel mee. Na de wedstrijden wordt er door de jeugd en de senioren best een biertje gedronken. Maar goed, we proberen uiteraard wel in de kantines de 18 jaar aan te houden. 101 rijdt met een bus langs alle sportclubs in Zeeland. En de meiden van SVOD 22 die voetballen een stuk beter als ze nuchter zijn. Drukte bij boerderij Schellach in Middelburg. Daar konden mensen kratten met appels brengen om er sap van te laten maken. Er hing deze zomer zoveel fruit aan de bomen dat mensen geen appeltaart en appelmoes meer kunnen zien. Kan je ze maar beperkt houden en dan kan je na een paar weken moet je ze wegdoen of aan de dieren voeren. Dit is gewoon dat we van de opbrengst van de zomer het hele jaar kunnen genieten. We kunnen niet alles opeten, dus dit is een hele mooie oplossing om het tot sap te laten persen.
En dan hebben we een heel jaar plezier van. Altijd maar appelmoes en altijd maar appeltaart, dat is natuurlijk ook niet erg gezond. Dus vandaar dat we het fantastisch vinden dat je er nu sap van kan maken. Het is niet de eerste keer dat de appels aan het einde van het seizoen tot sap worden geperst bij de mobiele fruitpers. Maar het is veel drukker dan de jaren hiervoor. Dit jaar is het een bastjaar, zeg maar, dus er is er heel veel fruit. Daardoor komen de mensen ook voor de eerste keer of meerdere malen bij ons. Enorm goed appeljaar en perenjaar. Nu heb ik ook wel gesnoeid, weer na een paar jaar. Maar ja, ik denk dat het zo'n warme zomer is geweest dat dat super is voor de kwaliteit en de hoeveelheid. Met hoeveel pakken gaat u naar huis? Nu? Ik denk met 35, 40 pakken zo. De regen van vannacht was vanochtend al voorbij en met een west- tot noordwestenwind kwam heldere, maar ook frisse lucht met stapelwolken en het werd ook maar een graad of 15. Wel was er een mooie windkracht 4 zogezegd voor de late zeilers. Een race hier op de Westerschelde met de spinakers gehesen. Die wind die neemt vanavond wel wat af en draait naar het zuidwesten tot zuiden. Daarmee wordt het koud vannacht en helder, met minimumtemperatuur van 4 tot 7 graden en veel dauwvorming, maar voor mist blijft er net te veel wind over. Morgen is het zonnig met een beetje sluierbewolking en ook al wat kleine stapelwolken met windkracht 2 tot 4 uit zuid tot zuidoost. 's Ochtends is het fris, de maximumtemperatuur is morgenmiddag 16 à 17 graden. En begin volgende week dan, maandag is er meer bewolking met misschien een bui en het naar noordwest draaiende wind. Dinsdag en woensdag is er een matige wind uit west tot zuidwest. Dat geeft goede zonnige perioden en de middagtemperaturen die veranderen niet veel. En tot zover het korte nieuws en ook het korte weerbericht. Meer nieuws ziet u op onze site. Zometeen het weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws.